Yo mensen, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe filmpje. Vandaag gaan we laten zien hoe je een achterwiel lager gaat vervangen van de Talmos. Dat gaan we allemaal uitleggen. Kijk, hier kan je zien wanneer dat nodig is. Kijk, als ik van boven naar beneden beweeg, zie je ook die kier hier ontstaan. We gaan eerst even de dop 17 nodig. Nou, steeds groter 17 kan ook. Moet je even je rem loshalen. Dus op je 10. Nou, wat je kan doen, nu kan je je achterwiel loshalen. Dan moet je hem dus naar voren duwen. Ketting kan erop. Nou, nu is je voorwiel los. Of hier weer het busje. Het gaat dus om deze lager. Dit is er één. Die is kapot. En hier is de andere. Nou, ik ga hem nu vervangen. Je zou het met een schroevendraaier kunnen doen. Maar we doen het liever gewoon goed. Met een inwendige lagertrekker. Dat is eentje. Dit is het busje die binnen in je achterwiel zit. Even checken of die niet uitgelubberd is. Dan moet je de andere kant doen. Deze zit wat vaster. Dus dan kan je dit gewicht gebruiken. Een paar harde tikken geven. Nou, eentje ervan. Dat is lager. Nou, dit zijn dus de laagjes. Die zijn kapot. Ik voel die speling ook. Wat we nu gaan doen is deze schalen waar die laagjes in zitten helemaal schoonmaken. Daarvoor zorg er wel voor dat het niet op de binnenkant komt van je velg, want hier loop je remblokken tegenaan. En als het glad wordt, dan heb je geen remmen meer. Dus doe een beetje op een doek. Het is trouwens nu ook mooi om meteen je vel schoon te maken, want ze waren ooit weer. Ja, dit is een nieuwe lager. Wat je nu doet, je zoekt een dop, in dit geval dop 23. Die precies even groot is als de buitenkant van de lager. Kijk, nu gaat hij niet verder, dus pak je die dop.
andere kant. Dit zijn de lagertjes. En dit is de code van de lager. Nou, als je nu een nieuwe lager erin hebt, moet je niet vergeten om het busje erin te doen. Waarom? Laat je dit erin vallen. En dan pak je weer een nieuwe lager. Dan pak je nog even één keer de dop. Tik je hem ervan aan. Altijd meteen even je remblokjes controleren. En dan gaat hij weer op de thermostaat.